Ze is zo mooi, zo lief, vrouwelijk, charmant. Zo zou ik ook willen zijn, met net zo'n aanbidder die mij verwendt. Ja, maar Betty is groot en jij bent nog klein. Wat moet je doen om zo groot te zijn? Hoe bedoel je, wat moet je doen? Nou, wat moet ik doen om net zo mooi te worden als Betty? Nou, kijk, ik geloof dat je allereerst lief en zacht moet zijn en aardig voor anderen. Ja, tuurlijk. En dan? En dan moet je ook sympathiek, geestig en vrolijk zijn. Is dat alles? En als je jezelf dan nog mooier wil maken, gebruik je make-up. Ah, dank je, Bobby. Ik geloof dat ik het begrijp. Lief, zacht, geestig, openstaan voor anderen. Maar ik begin het liefst met het laatste. Make-up, dat vind ik het leukst. Een beetje lipstick. Ah. Een vleugje oogschaduw en valse wimpers. Dat is niet moeilijk. En de nagellak niet vergeten. Ah, zo klaar. Ik vraag me af welke jongen nu nog mijn vrouwelijke charmes kan weerstaan. Plezier, jongens. Koekoe. Dank je. Priscilla! En wat moeten we nou doen? Ik zou het niet weten. Zou ik mogen weten wat er aan de hand is? Wegwezen, jongens. Dag! Oh, ach, ze zijn het niet waard dat ik me mooi voor ze maak, die botterikken. Hallo, Priscilla. Mag ik met je meelopen? Tuurlijk, Calimero. Je moet me toch vertellen. Maar eerlijk, hè? Niet jokken. Ja. Vind jij die zus van Martino ook zo aardig? Oh, nee hoor. Veel jongens vinden haar mooi, maar ik hou het niet van meisjes die hun gezicht vol smeren. Oh, oh, het begint te regenen. Dit is nou echt wat je noemt een plensbui. Oh, wat is er met je ogen gebeurd? Waarom? Wat is er met mijn ogen? Haha, Priscilla, het is geen gezicht. Je make-up is helemaal uitgelopen door de regen. En nu? Oh,
mooi. Vind je? Ik dacht dat het mooier zou zijn met een beetje make-up. Dat heb jij toch niet nodig? Jij bent het mooiste kuikentje van de wereld, vooral zonder make-up. Je bent lief. Kijk, een regenboog. Oh, ja? Oh. Hij is bijna net zo mooi als jij. Oh, je bent een echte heer. Ik heb mijn spaarpot leeggemaakt om een speeldoos voor je te kopen. Dat is heel lief, maar ik wil geen zangeres meer worden. Oh, maar wacht eens. Wil je dan de mooiste muziek van de wereld horen? Ja, graag. Kom dan maar met me mee. Oh, wat een vreselijk onweer, hè, Brazilia? Oh, help, ik ben bang. Knijp niet zo hard, Brazilia. Ik is ook bang. Laat bliksems flitsen en donders rollen door de lucht. En laat mij er veel aan verdienen. Echt, ik haat donder. Wat zeg je? Ik hou niet van donder. Brazilië, jij zegt dat je niet van donder houdt. Hou jij dan van donder? Moet je horen, Calimero. Ik heb vandaag een grote lading gedroogde mais gekocht. Als de oogst mislukt, kan ik mijn gedroogde mais goed verkopen. Oh nee, papa. Je hebt toch niet weer ons huis in een pakhuis veranderd met balen en balen mais? Nee, nee, dat wil ik niet. Wat ga je doen? Oh, net wat ik dacht. Ik kom eraan, Brazilia. Oh, kijk, mijn kamertje is... Brazilia, waar zit je? Eén, twee, drie. Oh, te veel om te tellen. Maar zodra ik ze kan verkopen, zal ik de rijkste man ter wereld zijn. Eerst moeten de zakken rond mijn bureautje weg, Calimero. Kan je me even helpen? Ja. Wat heeft papa druk met geld verdienen? Zie die door de bliksem wordt getroffen. Hoe bedoel je? Mijn vader is flauwgevallen. Doe dan toch iets, Calimero. Ja, wat zal ik doen? Ik denk dat hij vol elektriciteit zit. Dus moeten we hem een beetje ontladen. Ontladen? Hoe moet dat dan? Ja, dat weet ik ook niet. Ach, aan jou heb ik ook niks. Ik heb het. Ik heb iets bedacht. Kijk, door dit snoer gaat de elektriciteit in de schemerlamp en in de strijdmode. Begrijp je wel, Calimero? Laten we het maar eens proberen. Laten we maar hopen dat het werkt, hè, Brazilia? Ach, ze werken niet. Ze doen het helemaal niet, die roddingen. Wat moeten we nou doen? Wat we moeten doen? Weg met die troep. Auw! Al de mais verbrand. Ik ben straatarm. Hé, kijk nou eens. De mais is popcorn geworden. Wat leuk. Oh, het is popcorn. Door de hitte is de mais gebrand en popcorn geworden. Dat is goed. Heerlijk. Popcorn door bliksem gebrand. Meteen verkopen. Zo doen ze nou altijd. Ze zijn ook allebei zo hebberig. Pas op, de bliksem komt weer. Help, de bliksem. Help, de bliksem.